Ik treed door het hele land op, inmiddels ook in Vlaanderen. In Vlaanderen ben ik ook een carrière aan het bouwen. En dat gaat gelukkig goed. Mijn album staat daar op 16. Is tegelijkertijd gereleased met Nederland. Staat daar op 16 en we gaan gewoon door met optredens. En gelukkig wil het land me nog overal zien. Is het Vlaamse publiek anders dan het Nederlandse publiek? Ja, dat kun je wel zeggen. Hoe moet ik het zeggen? Mensen zitten daar. Hè? Die hebben allemaal een stoel in de zaal. En ja, het is heel geland. Het is mensen die zijn heel, die wachten af, zeg maar. Daar ben je echt artiest. En hier ben je dan toch wat meer publieksbezit, zeg maar. Om even zo oneerbiedig te zeggen. Zo bedoel ik het niet hoor. Ja, ik vind het allebei heel erg leuk. Ik ga heel graag met mijn fans om. Ik wil altijd even een handtekening, een fotootje, dat soort dingen. Dus ik wil dat gewoon blijven doen. Dus ik vind het allebei wel heel charmant, zeg maar. En ja, ik heb alles voor mijn fans over. En volgens mij is het andersom net zo. Dus ja, blijf het doen. Ja, het Waalkaderfeest komt er weer aan. Ik heb vorig jaar mijn eerste Waalkaderfeest gedaan. Waalkaderfeest in Tiel, wel te verstaan, in mijn geboortestadje. En dan komt nu 12 mei komt de tweede editie. Het Waalkaderfeest is een festival. Dat gaat om 6 uur, ja, ik noem het maar een festival. Om 6 uur 's middags gaan de hekkers open en dan worden de mensen al vermaakt met voorprogramma. En dan heb ik een show met ongeveer 2,5 uur. En om 12 uur gaat de trein weer dicht. Daartussendoor komen heel veel leuke collega's. Ik heb hele mooie gasten dit jaar. Ik heb een bijzondere vrouw, Glennis Grace. Die komt meezingen. Ik heb daarnaast 2 hele grote vrienden uit het vak, Django Wagner en Peter Beense. En Thomas Berger staat erbij. Je kan de kaarten bestellen via waalkaderfeest.nl en anders gewoon even naar mijn eigen site, fransduits.nl. En daar staat weer een doorlink naar het Waalkaderfeest. Ja, we hebben zeker iets bijzonders voor de supporters van TV Oranje. Want die kunnen allemaal even naar de site van TV Oranje en die kunnen daar de eerste x aantal kaarten bestellen. En voor degene die er net naschrijft, die kan nog even de informatie zoeken op www.waalkaderfeest.nl.